7. Less than 5. Sir crash a lot. Yo, sommige beats zijn nep, begrijp je wel, dat dans lastig. Maar deze beats zijn vet, je wint zijn vatsig. En daarbij tel je op al die alfabetische hoogstandjes. En de uitkomst is, daar sta je dan met al je demobandjes. En net wanneer je denkt, ik heb het in de hand, pak ik je op en zet je aan de kant als een figurant en speel de hoofdrol. En jouw vriendin er alles fout. Sir crash a lot 22.9. Want je wil die taart niet delen, dus ik eet er alle kwark af. Ik bedoel, voor straf pak ik je markt af. En van mijn Engelstalig werk was jij ook al jaren fan. Maar in mijn eigen taal versta je pas hoe goed ik wel niet ben. Dus kaal of kammer, weet je wel, dat maakt niet uit. Iedereen pet je af. Raven 17.3. Kaal of kammer, mannen, je wil niks drinken van me, dus wat wil je dan? With a 17.8. Sir crash a lot 23.7. Pet je af. Hoe wil je het hebben, kaal of kammer? Je wil niks drinken van me, dus je wil niks drinken van me. Je wil niks drinken van me. En ook al heb je nog zo'n dorst, je wil niks drinken van me. Je wil niks drinken van me. Je wil niks drinken van me. Je ook al stik je van de dorst, je wil niks drinken van me. De skaal of kammer, schools, soms iets verkeerd gezegd. Hey, de kaal of kammer, joh. Raven 34.1. Oh, het vuur leidt op, er valt niks meer te blussen. Jij brak mij de bek open. Sir crash a lot 36.5. Of wat is nou jouw vraag? Je loopt de ijsberen met de man van het moment in je maag. En zie hoe ik die nederop laat groeien. Je wou dat jij dat ook kon. Probeer het anders met een potje pokon. Ik hoor alleen jouw woorden, kul. Waar zijn je daden? Waar zijn je wilde haren nu? Dat willen ze lezen in de roddelbladen. En waarom kruip de even voor? Lang gaf ik je voorrang, want ik dacht je weet de weg. Maar nee hoor, verkeerde afslag. With a 105.6. Raven 34.4. Sir crash a lot 25.9. 1 minute left. En nu nog één foute opmerking en ik zwijg je dood. En zandrover, snaak bedoel, kaal of kammer, weet je wel, dat maakt niet uit, iedereen pet je af. 45 seconds left. Sir crash a lot 24.1. With a 31.3. 30 seconds left. Raven 41 flat. Sir crash a lot 24.9. 15 seconds left. 10, 9, 8, 7 with a 32.3, 4, 3, 2, 1. Raven 37.2. The race is completed.